De bewoners van Stichting Betel Yada hebben in een periode van 2 weken de werking van Body Stress Release, BSR, mogen ervaren. Dit is vanmorgen uitgelegd tijdens een persconferentie die door de stichting BSR for All is gehouden in Huize Betel Yada. Body Stress Release, BSR, is een gezondheidstechniek die het lichaam activeert om vastgezette spanning in de spieren los te laten. Deze spierspanning ontstaat door fysieke, emotionele of chemische overbelasting. Annika Meijer, de beoefenaar van Body Stress Release en oprichter van BSR for All, vertelt dat door deze behandeling de communicatie tussen het zenuwstelsel en de hersenen wordt hersteld. Meijer legt verder uit hoe cruciaal deze techniek is. Dat dit gaat gebeuren. Daar gaan we vanuit dat dit gaat gebeuren. De techniek is een hele zachte techniek, dus we vinden het ontzettend prettig. We krijgen heel veel in lachen betaald. Alle kinderen zijn erg blij als we eraan komen lopen, want ze vinden het ontzettend prettig en ontspannen heel snel. En ja, ze lachen daarbij ontzettend veel, dus het doet ze gewoon heel erg goed. De techniek houdt in dat we de vastgezette spierspanning gaan aanzetten om los te laten. Dit doen we door middel van drukimpulsen. We testen eerst het lichaam waar de spanning zich heeft vastgezet. Dit kan ontstaan bij kinderen op verschillende manieren. Het kan door de bevalling gebeurd zijn, dat er veel druk en trekkracht is gebruikt, waardoor de kinderen veel spanning hebben opgelopen. Door valpartijen. Door allerlei manieren kan een lichaam dus spanning ontwikkelen, waardoor de spieren zich gaan vastzetten, waardoor het schrap gaat staan. Nou, die spierspanning die proberen we dus aan te zetten om los te laten. Verder legt Meijer uit dat na een body stress release behandeling er gelijk resultaat zichtbaar is. Ze bespreekt de verschillen van een kindje van Huize Betel Yada voor en na de BSR behandelingen. Hem is het geval geweest dat zijn benen eigenlijk helemaal zo naar zich toe getrokken stonden. Dus echt helemaal zo en vast. He, dat bewoog niet. En nu zien we dat zijn benen dus wat er nu, dat het veel losser is. Helemaal ontspannen. Zijn handen waren knuisjes, dus helemaal vast. Je ziet ook hier de witte, de uitslag van dat het zo vast heeft gezeten. De handjes zijn nu veel losser. Hier ook en pakken vast. Bij hem zien we ook dat hij veel meer contact begint te maken. Annika Meijer, beoefenaar Body Stress Release, vandaag tijdens een persconferentie in Huize Betel Yada. Ze hoopt dat iemand in Suriname deze techniek wilt aanleren om de bewoners van Huize Betel Yada verder te behandelen.